Stel je eens even voor. Vertel eens even wat je binnen, wat voor ploeg dit is. Ik ben Morra. Ik ben Urban. En we zijn hier in Morra, maar hoeveel mensen ben je? Even zien hoeveel sta je nou? Je staat met je taskouwers dan een beetje, hè? Maar dat hindert niet. We zijn met 20 man bij weer actief. En hoeveel hier doe je dit al? Zal ik mijn heugen van in de Alstal? Ja. En het verveelt nooit? Beetje. Maar ja, de jonge Rijn die mag het nou wel nemen, hè? Ja. Wat ga je hem hier te steken voor green ding? Dit is een dieseltank, over 100 liter. En jouwt die extra lawaai of zo? Vertel. Nou, we zijn nog wat aan het experimenteren. Maar het slaagt het best.